je wappel, hè? Wat hebben? Werden de slachten. Welkom bij Wat Zeist, het programma waarbij we testen hoe virus komt met de Frieske taal buiten Friesland. Dit doe ik, Jana, Joet we samen met Linda. Ja, en hier doen we dat in Asten, want iedere keer doen we het in een andere provincie. Maar wat zou de opdracht eigenlijk wezen? Nou, laten we eens zien. Ja! Samen weer binnen een uur is er volle mogelijk boodschappen die op het lijstje staan. Gaan op zoek naar een bakker, slachter en groenteman. De meest net zelfs goed pakken of aanwijzen. De winnaar mag een product uitkiezen. De verliezer mag hier een beste hap van nemen, wat het ook is. Nou, dan zal we eerst maar zien dat er wat lekkers op het lijstje staat. Ja, meer maar gauw, dan kan ik wat die kant op. Nou, succes hè? Ja, doe ik hè. Nou, ik moet eerst maar naar de bakker op zoek, denk ik. Dat is het makkelijkst. Hallo. Ja. Ik zoekerballen. Zoekerballen, ja. Ja. Oké. En ga je ook een bruine bal? Sorry. Een bruine bal? Nee, ik weet niet wat... Mijn Fries gaat zo ver dat ik nog net een superballen kan verstaan. Oh. Maar... Nou, dan hebben we ook die al in elkaar. Ja. Nou, bakkerij Rietstra had wel een Fries proefsticker verzinnen. Ik heb het boodschappenlijstje in pensioen, maar ik loop ook eerst maar even naar de groenteboer moet, want ik heb een siepel nodig en wat jitmaaien. Ik wil graag een dasje jitmaaien en hij ook een siepel. Witte vlooien. En reden. Hij weet het ik nou. Ja, dankjewel. Alsjeblieft. Ze weten hier zelfs wat een siepel is, dus wat mij betreft vinden ze Fries proef. Ik ga de merken voelen. Ik denk dat het je volle sneller gaat dan ook een gewone winkelziekje. Dus ik zal even zien of ik wat vinden kan. Kan ik jou helpen? Ja, maar ik wil 100 gram druiven. Ja, dankjewel. Alsjeblieft. Oh ja, maak ik nog even een sticker op. Nou, de druiven hak. Maar ja, dan ben ik de wattels om eens vieren. Nou, dat is wat dom om daar nog een keer heen te gaan. Oh, hier is nog een. Nou, dit is wel bijzonder. Ja, maar ik wil in je wattel. Hè? Wat hebben? In je wattel? Wortel. Ja. Maar maak ik er dan wel in je? Ja. Hij wordt een liedje, hè? Ja. Nou, lever die oren. Lever die oren. Die oren, die oranje. Ja. Nee, dat toch maar die oren. Die in de tas. Je hebt me helemaal niet verteld dat het in de Fries was, vriend. Nou, dat haak. Alsjeblieft. Dank je. Nou, bedankt. Jo. Dat was het druk. Ik heb een siepel bin en een bakje jitmaaien en ik zie hier toevallig een cheesekraamke. Dus ik wil nog even zien dat ze hier een lietstukje kruidencheese hebben. Hey, ik heb van jou een lietstukje kruidencheese nodig. Heb je dat? Ja, zeker. Ja, ik heb bijvoorbeeld hier de bistro zelf knoflook. Die kan ik je wel even laten proeven. Dit is wel lekker. Ja. Ja. Noem je maar een stukje vast. Kom je vaker in Friesland? Nee, niet zo heel vaak moet ik heel eerlijk zeggen. Maar, Oké. Maar het is prima ja, geval. Jawel, ja. Mijn man die spreekt wel een beetje Fries. Dat is zo'n grensgeval. Die komt van Venhuizen, dus daar heb je allerlei import. Dus, Ja. ja. Nou jongens, volgens mij was het Fries proefsticker wel aan. Nou, Ja. hartstikke We hebben mooi. echt een Fries proefsticker. Wil je hem Zal ik hem maar... Ja? Kijk zo. Serieus. Alsjeblieft. Sorry, mag ik het tweeën? Wat wou je vragen? Werden de slachten? Slagen? Ja, de slachten. Maar vlees. Slagen met vlees. Ja, ja, slagen. Waar is hier de slachter? Sorry? Waar is hier de slachter? De slager?
Ik heb geen idee, we zijn hier niet bekend. Oké. Nou, in ieder geval bedankt. Oh ja. Ja, dit is het. Goeiedag. Ga je misschien ook een wast van mij? Pardon, Ga je misschien ook een wast van mij? een wast. Een wast? What is a wast? Nou, ja, zo'n werk. Where are you from? Ik maak het net oorwiezen, maar Ja. ik kom uit Friesland. Ja. Ja, oh dat, goed. nee, dat zie ik aan je gezicht. Oh, zo. Ja, ja. Ja, Friesen hebben namelijk een speciaal gezicht. Ze zijn altijd mooi. Oh, nou, dat is Ja. heel aardig. Maar kun je het ook in het Nederlands vragen? Want ik Nee, versta geen dat Fries. maak ik net van. Oh, dat is ook waar. Dat versta ik wel, dat maakt niet Oh. uit. Ja. Ja. Nee, ik kan je niet helpen. Oh, nou, jammer. Spijt me. Toch Ja. bedankt. Ja, graag gedaan. Nou, dat vind je net echt een succes. Maar ik ga gewoon naar de volgende. Hier is alweer niet. Goeiedag. Ga je ook de goedkeerste wast? Een goedkeerste wast? Ga je dat ook? Ja, die heb ik wel. Oké, nou dan wil ik die wel graag. Eentje? Ja. Moet ik hem ook weer inpakken voor u? Of neem je hem mee in het puutje? Nee. Ja, maar wel in een puutje. Poetsen, hè? Ja, poetsen, ja. Ja. En hij je ook een stukje gehaktbal of dat niet? Een stukje. Dan een gehaktbal. Oké, en hoe duur ben je? 2 voor 3,25. Ga je ook nog een sticker van mij, maar die wil op een jas of wat jou maar leuk vindt. Uit je pasje. Vriesgroep. Oh ja. Nou, super bedankt en Oh, wat slecht. kijk. Dat is helemaal goed. Hij wacht er weer af, hè? Nou, dat ging best soepel. Ik ga nog volgens mij best wel vol van het lesje, maar ik mag nog waarom, want de tijd is haast om. Oké, ik zie dus krijg dat het oerhaast voorbij is en ik moet eigenlijk nog nooit bakken, maar die kan ik niet vinden. Dus ik ging gewoon stiekem bij de supermarkt naar binnen en heb gewoon ballen en broodjes. Niemand die shit dat dit van de supermarkt komt. Nou Linda, hoe is het bij jou gegaan? Nou, eigenlijk best wel goed. Ik heb er 4 dingen bij gesprokkelen. Dat meest net, ik ga echt 4. Oh. Ja, ik moet ook wel tijd aan dat ik één keer naar de supermarkt weer. Oh, dat meest net, dat mocht net. Nou, dan is het wel duidelijk, hè, waar het won. Ja. Ik natuurlijk. Ja, natuurlijk wel. Nou, dan is die straf maar even dat ze een siepel maar opeten. Lekker. Ja. Ah, lekker eten, hè? Dankjewel. En? Hoe smaakt het? Heerlijk. Lekker eten, jongens.